klok kijken voordat hij naar de laatste inrichting gaat. En dan zie ik dat hij qua tijd heel erg mooi zit. Maar in de vierde komt hij binnen. Op 450, hier bij de standaard, nummer 21, iets tot tijd staan met de tweede editie. Ook hier uit de buurt, namelijk het steenworm afvatting uit Wijnandsrade. Het is de eerste officiële cross, dus ook deze combinatie wensen we heel veel succes en wijsheid. Dat we toch een aantal problemen hebben gezien op dit mooie, maar hele moeilijke parcours. Maar ietsjes laatst is goed overheen in het begin, gaat goed over 1 en 2 en gaat dus niet de boven. Dat is nummer 3. En aan de linkerkant in de rechter op de berg zien wij Jette Taak. Die heeft onderweg ook wel wat kleine toppetjes gehad. Maar gaat natuurlijk niet zonder problemen die hele steile bergje aan de linkerkant af. Even verdwijnen ze dan helemaal in beeld, maar hij is zo meteen wel weer terug. En we krijgen nu inderdaad op de weg zien dat ze zijn over hindernis 11. Dat is die berg waar het schuin naar beneden gaat. En het daar naast die hindernis. En dat doet Jette Taak nummer 20 dus op een hele correcte manier. Ook hindernis 12, de afsprong is onder de boeien en pak die hoeven te gaan en hier niet op een hele goede manier. En hindernis 13, het stroom, zonder nog speed, erop is leiden wat betreft niet zo in het van elektriciteit, mechanica, ADAC, energie en communicatie. Probleem. We zullen er zo meteen bij de vooruit zien komen. En die is gesponsord door de adviseur en accountancy, advies over bedrijfsvoering inkomen en vermogen.